But besides, nou wat dat vir jou dink na het sy wil 'n artist gewees het? Kijk, ik ga beginnen bij de begin, nee bro man. Kijk je, ik... It's my make a flip but they come meet a fucking energy. I'ma let the love my homie easy deep on jealousy. Ik had die no pick up by the homie easy ability. Ik heb nog een ding zet als je bamba die susterency. Met bro, Bobo. Ik wil jou met bro, die vraag wil ik jou... Ik wil niet like, als een vraag, wat ik geëet het al met bro, of wat ik eet, wat ik... Dit lijkt like een antwoord, zien ze, like, van jou. Maar bro, als zij enige, like, zien die upcoming artists, upcoming producers, upcoming beatmakers, upcoming recording artists, like, als zij voor hulle enige advice kan geven, bro, you know? Wat zal het wees? Ik kan nou zeggen, club wat denk ik met muziek. Ja, Wat gaat die? yo, my bro. Kijk, wat ik voor de zal zien is, kijk, je moet nu worry niet zien ze. Doe niet wat je kan zien ze. Als je wil record, dan record ze maar zien ze. En als je wil beats maken, dan try je om te leren van allemaal af, zien ze. En niet die één person, zien ze. En hopelijk mensen weer moet zeggen, nou, je klinkt kak, because ik het zelf kak begin, zien ze. Allemaal begin kak het maken, zaken, zien ze. Die man is kwijt, but the end of the day is all depends on zij, laat dat love jou afdruk, zien ze. En moet niemand anders opinie vat om voor jou te laten voelen, zij is op de rechte plek, zien ze. En als zij wil muziek maken, dan doen ze het met iemand wat ze weet, nou, kan je beste baan voor jou te recorden. Dat ze weet, ze plan die man niet zien ze, because die mensen, ze afgunstig man. Hij is net een kwaai studio, hij wil een recording. Ik zeker is zo aan me, maar dan wil even jou voor vragen, sessionen dan, om te gaan recorden bij zij is, because laat die kracht nog af. Zie ze, maar zij is laat die kracht nog af, Younes is pak. Nou, maar kijk, het gebeurt zo. Ja, Het gebeurt hier zo, mijn bro. maar hij wil ik eraan zeggen, man, like, kijk, ik krijg niet veel kwaai barazen. Of like een twee man. Zie je, krijg je iemand wat veel kan recorden. Wat is terras, wat ze weet, kijk je. Zo hoef je nog om alles te doen, man. Wanneer we die broer gaan nodig hebben, als je palen aan, zien ze. En dan verder aan, connect met nog Pieter artists of zien ze. Of beatmakers of waar ze wil leren. Vat je tijd om te gaan spin, om te gaan leren. Hoe doen die man die? Hoe doen hij die? Pietje op YouTube kan ze dat zeker of zo zien. Dat help je altijd, because allemaal doen goed over, maar dat ze het zien fysiek zien, zo doen hulle het. Ik had ze mijn schouder op die hand, zien ze. Dat is mijn arm, zien ze. Hij is solid advice, me bro. Hij is solid advice, zien ze. Vooral voor die upcoming, zien ze, because, like, als baie van hulle, me bro, kijk je, ons al nooit weet hoe baie van hulle assist, zien ze. Maar als baie young upcoming talent, zien ze. Weet dat nou artists, weet dat beat Maar besides, nou wat dat voor jou dink na het sy wil 'n artist gewees het? Kijk, ik ga beginnen bij de begin, nee bro man. Kijk, ik probeer... Besides, nou wat dat voor jou dink na het sy wil 'n artist gewees het? Kijk, ik ga beginnen bij de begin, nee bro man. Kijk, ik probeer... Besides, nou wat dat voor jou dink na het sy wil 'n artist gewees het? Kijk, ik ga beginnen bij de begin, nee bro man. Kijk, ik ga trammen om het heel lang uitgerekte story te maken, zien ze. Maar, muziek was altijd daarmee bro. Dus ik groot geraakt, muziek was daar. Ik had het gehoord, ik had achterna het geluisterd, ik had zelf beginnen zingen. Klein mee bro. Ik had mijn bro, zoals je ziet, als mijn male muziek gespeeld had, ik club had samen gezongen. Staat het 5. Ik had hem nou staan het 5. Dit was
was een talent show ding gehad, daar zo bij, op onze kleine school. En daar is ook waar mensen kon zien het of kon horen, nou kijk, ik kan zingen. Hij had me geforst om te gaan voor hoe noemen ze die, hij heeft voor mij Talent shows. ja, maar het is zij weet wat ik ga in een audition. Nou, ja, ik ga audition. En ook had ik toen niet uitgeweken wat even zien, ik had zo aan de gang, ik had nog op zo naar school. Zij weet daar zo wat stellen zo geweest en goed is, maar ik heb daar ook gezongen. Ik sta in het 6, ik heb muziek geschreven. Moet dat ik weet niet waarvan hem allemaal doen, dus het net gebeurd. Sta in het 6, net beginnen schrijven, het was klomkak wat ik geschreven had, ze. Maar ik heb geschreven aan de les, ze. En zo ging het aan de gang tot ik eventually, ik heb lief gehad, mijn mute, ik heb mijn dans kon krijgen toe achterna. En daarvan dan af, ze weet, ik heb gedanst en dan zo het net de hele tijd aan de gang tot was nou. So I should go say one. So but basically in bloed. Daar is ook om een moslim autotune gemaakt het voor ons om te zien. Kijk, ja, nee, kijk, maar zij zien die ding met autotune is met bro. Als zij niet een noot kan nou niet. Dat betekent het voor carrière. Ja, zien ze. Zo, het helpt niet voor jou als je jezelf kan helpen. Maar ja, nee, mijn bro, zien ze zo, dat is wat het is, mijn bro, man. En Dat is echt, ja. maar ja, mijn bro, ze zien voor alles dat, ze zien voor alles dat. Zien ze. Maar ja, nee, man. Stay tuned, Populated Records, Fayetzi, Viral, was het uit.